Stanio Christofor Frits, 26 jaar, zoon van Jan Frits, een blanke Hagenees uit de Kruivenstraat en Virginia Brown uit Paramaribo. We hadden nooit veel geld, maar ze gaven mij een zee aan liefde. En leerde mij dat de plek van de onbegrensde mogelijkheden niet het land is van de stars en stripes hier duizenden kilometers vandaan. Nee, die plek is niet. Dat is Nederland. En ik weet dat het niet altijd makkelijk is daarin te blijven geloven. De mens is grillig. Alle kleren, alle boeken, alle dingen die we kopen, die we zoeken, de huizen die we bouwen, die we slopen, de ballast die we dragen en versjouwen, zullen langer dan wij zelf bestaan. En het zoute zweet van de lijden die we proeven, de geuren en de dood die we snuiven, de lippen die we kussen, de handen waarmee we wuiven en de branden die we stichten, die we blussen, zullen vaak snel, soms traag, maar hoe dan ook, uiteindelijk in rook opgaan. Maar dat ons kruis niet langer heilig is, ons thuis steeds minder veilig is, dat zal allemaal best. Dat de aarde opwarmt en de mens zonder reddingsvest verzuikt en zichzelf in de hand steekt. Maar waar ik heilig in geloof, is dat wij heus nog wel in staat en juist nu gebaat zijn zoeken naar de weg van droom tot daad. En dat de wetten die daartussen staan, de praktische bezwaren, ons in tijd van crisis extra zorg gebaren, ja, dat weten we niet. Maar we moeten blijven hopen. We mogen blijven dromen. Zolang we zullen ademen, de ogen wijd open. Want de stap van eeuwigheid zijn het slechts een perspect. En na ons zullen nog vele generaties volgen die zullen roepen dat alles beter wordt en mooi. Mooier nog dan het was, of mooier dan het ooit is geweest. Maar de eer die wij achterlaten in de geschiedenisboeken kan betekenisvol zijn. Een kleine, maar onmisbare schakel in die eindeloze ketting van vooruitgang. Dus ik vraag u, Nederland, zoals de zwarte man zijn, eens is al in staat om elkaar een groot te doen vragen. En als één stem dat kan, dan kan die stem dat even goed in een hele stad. En als die stem een hele stad veranderen kan, dan kan die stem dat ook in een land dat hem lief is. En wie het land dat hem lief is met één stem veranderd, is in staat met diezelfde stem ook de wereld ten goede te veranderen. God bless you all. God bless the kingdom of the Netherlands.